Goedemorgen, welkom bij weer een nieuwe video. Het is vandaag maandag. Maandag 26 augustus, nog 34 dagen tot de Berlijn Marathon. Het is de eerste schooldag van het nieuwe schooljaar. En dat betekent dat Tuur gymlessen aan het geven is. En dat Filippa weer naar de peuterspeelzaal is. Die gaat dit jaar 4 ochtenden per week naar de peuterspeelzaal. En ik ben gezellig thuis met Elliot. 6 weken geleden toen ik Filippa voor het laatst naar de peuterspeelzaal bracht, toen sliep Elliot nog de hele ochtend. Dus had ik de hele ochtend voor mezelf om te werken. Het ochtendslaapje is er deze vakantie helaas vrij vaak bij ingeschoten. Ik denk dat hij misschien de afgelopen weken 2 keer in de ochtend geslapen heeft. Dus dat is net een beetje anders dan een paar weken geleden. Hij zit nu wel heel lief te spelen. Ik ben aan het opruimen hier in huis en hij is alles onder mijn handen weer in een zootje aan het veranderen. Maar hij is wel lief. Weer lekker aan het spelen. Oh, wat heb je daar nou weer gevonden? Goedemorgen, El. Ben je blij dat je zus weer weg is, dat je het rijk voor jezelf alleen hebt? Dat je met al het speelgoed kan spelen zonder dat je hoeft te delen? Ja, dat is Filippa's haarspray, hè? Heb je die van tafel gehaald? Ja, dat is leuk, hè? Dat zijn magneetjes. Dit is zijn nieuwste obsessie, dat is Smart Max. Magneetspeelgoed. Dat vindt hij helemaal leuk. Goed, terwijl Elliot hier aan het spelen is, ga ik proberen een beetje op te ruimen in deze chaos. Misschien even mijn make-up voor mijn gezicht te halen, want volgens mij is mijn oog aan het ontsteken. Of in ieder geval, hij is flink aan het irriteren. Deze eerste schooldag van Filippa is wel echt een succes. Elliot sliep al om 9:15. Ik heb gewoon een hele vlog kunnen editen. En ik heb net oefeningen kunnen doen. Dus dat noem ik wel echt eventjes een groot succes. Ik ga hem nu snel wakker maken en dan gaan we Filippa weer ophalen. Ik heb net 35 minuten hard gelopen, progressief. Dus de laatste 3 kilometers waren wat harder. Voelde wel goed eigenlijk. Ik voel wel dat ik gisteren ook iets gedaan heb, maar dan niet blessure-wise, maar mijn kuiten. De heuveltjes van gisteren, die voel ik. Goedemorgen, het is dinsdag. Wij zijn... Waar zijn we? En bij Zandvoort. Goed zo, we zijn bij Zandvoort. We zijn op Zandvoort. Verjaardag van... De verjaardag van Julian, van Laura Breiden. Daar gaan we naartoe. Volgens mij hebben ze elkaar nog nooit ontmoet. Ik weet het wel zeker. Ja, daar komt een auto! Help, help, help! Ja. Lang zal die leven, lang zal die leven, lang zal die leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Piep de piep! Hoera! Piep de piep! Hoera! Nou, Pip, geef jij Julian even nog een dikke knuffel? Zeg maar dag, tot de volgende keer. Bye bye. Bye bye. Gracias. Ik ben er ook bij. Ja, jij bent er zeker bij. Het is woensdagavond. Ik ga mama paardpappen maken. Boom. Heeft mama zelf gedaan. Mama heeft de camera laten vallen. Het is woensdagavond. Ik zou vandaag eigenlijk weer gaan hardlopen. Want dat had ik maandag voor les gedaan. Wow, waar gaat hij heen? Wat was ik aan het vertellen? Ja, ik zou vandaag eigenlijk gaan hardlopen, maar het is 30 graden. En de luchtkwaliteit is echt zeer beneden maat. En ik wilde morgen wat langer weer lopen. En dat wil ik graag in de ochtend doen. Dus als ik nu op woensdagavond laat met slechte luchtkwaliteit ga hardlopen en dan morgenochtend weer, dat lijkt me gewoon een beetje onzin eigenlijk allemaal. Wow, die zijn mooi. Ik heb er geen zin. Wat is er, ja, lieverd? Niet dat je camera maakt. Een heel bijzonder. Is het heel bijzonder?
Wauw, nu zijn er veel. Goedemorgen, het is donderdag en ik zit bij mijn ouders te werken. Mijn ouders zijn op vakantie en thuis is het één grote chaos. En ik wilde even een dagje echt goed doorwerken. Dus ik ben naar mijn ouders gereden en ik ben hier lekker aan het werk. Het is inmiddels 10:15 en het wordt al best wel warm buiten. Dus ik ga denk nu mijn training doen. Ik heb 2 dagen niet hard gelopen. Ik wil vandaag 75 minuten gaan hardlopen. Afgelopen zondag deed ik 65 minuten. Dat ging eigenlijk prima. Ja, dus ik ga het gewoon weer proberen. Broekje. Dit is waarschijnlijk mijn marathonbroekje. Die is van Bandit. Ziet echt super lekker. Gel, oortjes, telefoon, sleutels. En nog steeds deze heerlijke Essex Super Blast 2. Echt, ik ben er super fan van. Love it. En mijn zonnebril is van Oakley. Ik zie er sneller uit dan dat ik daadwerkelijk ben. Ik ga lekker relax lopen. Het is volgens mij ook best wel warm en zonnig. Ik ben goed ingesmeerd. Dat is natuurlijk heel belangrijk. Oké, ik ben alleen maar aan het uitstellen. Ik moet gewoon gaan. Ik ben weer terug. Ik heb 75 minuten gelopen. De laatste 10 minuten waren wel een klein beetje gevoelig bij mijn blessure. Ik merkte wel dat ik vandaag geen hele marathon had kunnen lopen. In ieder geval niet pijnvrij, denk ik. Zo, ik tril nu helemaal. Het was helemaal niet zo warm als ik had verwacht. Het is 22 graden, gevoelstemperatuur 24 stond er. Maar misschien heeft die warme sportschool afgelopen zomer gezorgd voor hittetraining. Want ik had er echt tijdens het lopen, was het wel het laatste waar ik last van had. Dus dat is top. Oké, ik ga even goed herstellen. Ik heb kwark met honing en ik heb granola meegenomen. Ik ga lekker eten. En ik ga nu eindelijk ook weer doen waar ik hiervoor gekomen ben. En dat is werken. Hier had ik echt zoveel zin in. Goedemorgen, het is zaterdag. Het is vroeg, iets over 8:30. Ik ga een podcast opnemen met Roos, de laatste voor haar vakantie. Podcast nummer 30 alweer, die we samen opnemen. En ik heb er wel zin in, maar ik zit nu een beetje te wachten en te hopen dat ze nog een keertje komt. Want ik had gezegd 8:30 en het is inmiddels 8:45. Oh, ik zie iets gebeuren. Ja, ik zie iets gebeuren. Goedemorgen! Podcast opgenomen. Ik ga nu even een stukje hardlopen. Ik ga kijken hoe ik me voel. En aan de hand van hoe ik me voel, ga ik bepalen hoe lang ik ga lopen. Ik loop lekkerder dan verwacht. Ik ben al een uur onderweg. Ik heb mijn horloge ook echt alleen op gelopen tijd staan. Dus ik ben echt alleen maar bezig met lopen, lopen, lopen. Niet met tempo, niet met hartslag. Helemaal niks. Ik zat op de heenweg tegenwind. Dus nu lekker het windje in de rug. Heerlijk. Oh, ik ben klaar. Oh, ik heb echt lekker gelopen. Ik heb 90 minuten gelopen. 90, ja. Misschien niet super slim na de 75 minuten van 2 dagen geleden. Maar het pakte goed uit. Want het eerste half uur voelde ik het wel iets, maar niet pijn, maar gewoon gevoelig. Laatste uur heb ik gewoon helemaal niks gevoeld. Echt, driewerf. Hoera. Oh. Nu ga ik lekker douchen, water drinken, kwark eten, herstellen. Het is inmiddels 1:00 en ik ben hier nog lekker aan het werk bij mijn ouders. Voelt echt als een mega luxe deze rust en het feit dat het hier opgeruimd is. Dat zorgt ook weer voor meer rust in mijn hoofd. Zeg je misschien, Annemerel, waarom ruim je je huis niet op? Maar echt, ik ruim mijn huis dagelijks op. Alleen ik kom gewoon niet tot de kern, zeg maar. Ik moet er een keer echt zo rigoureus doorheen dat er gewoon veel minder speelgoed in huis is. En nou ja, als er minder speelgoed is, dan gaan ze wel mijn andere laadjes open trekken. Ze trekken gewoon alles open. Flippa is er inmiddels net iets beter mee als in dat ze dingen, als ze zeggen nee, dat ze dan geen kastje meer open doet. Maar Elliot zit echt in de fase dat hij alles de hele dag open trekt. Nu is hij helemaal fan van de prullenbak. Gisteren heeft hij denk ik wel 50 keer de prullenbak opengemaakt. En dat vindt hij echt zo fantastisch. Ik ben zo bang dat hij een keertje iets in die prullenbak gooit dat belangrijk is. En dat we dat ook kwijtraken. Ja, in deze fase zitten wij dus nu thuis. Dus hier rustig, opgeruimd, top. Ik heb wel een beetje last van mijn buik.
Ik ben ongesteld. Ik ben gisteren ongesteld geworden. De dag na de duurloop van 14 kilometer dus. En nou ja, reken maar uit. Het was 30 dagen voor de marathon. Dus de kans dat ik tijdens de marathon ongesteld ben, is super groot. Ik was dus een half jaar lang heel regelmatig ongesteld. Echt iedere 28 dagen was ik ongesteld. Als een Zwitsersuurwerk. Ondanks dat ik nog borstvoeding gaf en zelfs 's nachts borstvoeding gaf. Dus dat was wel, ja, ik vond dat wel bijzonder. Alleen van de zomer, toen ik een beetje stress had, mentale stress en niet zo lekker in mijn vel zat, toen had ik ineens een cyclus van 34 dagen. En de afgelopen cyclus was 30 dagen. Dus hij is nu 8 dagen opgeschoven, mijn cyclus. Aan het begin van de zomer zou het er dus op lijken dat ik 10 dagen na mijn menstruatie de marathon zou lopen. En nu is het dus waarschijnlijk of dat ik ongesteld ben op de dag van de marathon, of dat ik het pas net iets daarna word. Ik hoop eigenlijk dat ik het wel al ben tijdens de marathon, want ik merk het echt zo erg. Ik liep vandaag zoveel makkelijker dan donderdag en ik had ook helemaal geen pijn in mijn bekkenbodem. Achteraf gezien denk ik dat het zware gevoel dat ik in mijn bekkenbodem had tijdens de laatste kilometers afgelopen donderdag, dat gewoon met mijn menstruatie te maken had. Want ik had er vandaag echt nul last van. En ik had dat vroeger ook al. Voordat ik geblesseerd raakte, had ik ook al dat ik de dagen voor mijn menstruatie, dat het dan gewoon wat zwaarder voelde in mijn bekkenbodem. En dat in combinatie met die blessure die ik nu heb, is gewoon niet tof. Dus ik hoop echt zo dat ik voor de marathon ongesteld word en niet de dag daarna. Maar ja, je kan er weinig aan veranderen. En stressen erover werkt alleen maar averechts. Dus ja, ik kan er weinig aan doen. Het is gewoon alleen heel erg jammer dat ik, het is weer een extra dingetje waar ik, nou, niet dat ik me zorgen erover maak, want ik ga het toch niet voor een specifieke tijd uitlopen. Het zou echt wel super fantastisch zijn. Maar ja, het is gewoon wel weer een extra dingetje, zeg maar. Het is inmiddels zondagavond. Ik had vandaag eigenlijk nog 35 minuten hard willen lopen. Maar het is er niet van gekomen. Ik ben eigenlijk wel goed hersteld van die 16 kilometer van gisteren. Dus dat is echt top. Ik had 2 weken geleden echt niet durven dromen dat ik hier nu zo zou zitten. Dat ik deze week gewoon 14 kilometer en 16 kilometer heb kunnen lopen. Het is nog maar 4 weken tot de marathon. En 16 kilometer is echt niet veel, 4 weken voor de marathon. Maar als je bedenkt waar ik vandaan kom, dan is het best wel heel erg veel. En ik moet zeggen dat ik deze zomer nog niet zoveel vertrouwen in de marathon heb gehad als nu. Dus dat is positief. Goed. Ik ga deze vlog afsluiten en ik zie jullie volgende week weer. Dankjewel voor het kijken en tot volgende week. Have a good run!